De gemeenteraad van de Frieske Marren had justejoen unaniem instemd met een asielziekencentrum in Balk voor de opvang van 400 vluchtelingen. Het centrum aan de Wiekelediek zal er oer moannes 9 steen en blijft dan voor heeguit 5 jaar. De boer die ten jonker wennet stapt naar de rechter om het AZC te keren. Bij een ongeluk met een skip in de Noorderbrege in Ljouwert is 1 persoon verwonnen rekken. Het skip bleef maar 1 van de kabels achter de brege hingen. Daardoor brutsen 2 mensen aan. 1 van de mensen aan boord is rekken toch 1 van de vallende mensen. Bij de Indië-betinking juster in het Rengenspark in Ljouwert binnen de 168 Friezen betocht, die tussen 1945 en 1962 om het leven kwamen in Indonesië en Nieuw-Guinea. Meer dan 100 veteranen en nabestaanden waren erbij. Ze lijnen kransen bij het monument. Harkema's Boys zit er net in slagen de tweede ronde van de landelijke beker te heljen. Ze verleren met 3-1 van topklasse de Treffers uit Groesbeek. ONS Bozo Snits spelen justejoens in Vlissingen. Oont de wedstrijd stillijn worden moest na een wolkbreuk met Tonger. ONS die door achter maar 1-2. De laatste jaloeren van de wedstrijd zal letter spelen worden. Het bloed reinig waar, joen en vannacht. Er zit een stevige zuidwestenwind en het wordt zo'n 12 graden. Morgen neemt de wind af, het bloed droeg en de temperatuur komt boven de 20 graden.